Na jaren van afwezigheid stonden Willy Voeste en Rob van Lieshout dit jaar weer op de bühne bij Circus Muk. En vrijdag gaven ze een kijkje in de keuken. Ja, 26 jaar geleden hebben we voor de eerste keer metgedaan op Muk. Dat was 1994. Toen waren we nog wat jonger, hè Willy? Ja, we kwamen eigenlijk vanaf Jeruzalem. Daar hebben we het matinee altijd gedaan. Dat is zeg maar de schoolvoorstelling rond carnaval. En dat smakte naar meer en ja natuurlijk. Op zijn vader met de trennensetters en zo, dat stond dus ook een beetje weer en zo van, is dat niks voor jullie Muk? Dus we hebben de stap gewaagd naar Muk, maar we waren echt groentjes. Toen hebben we volgens mij 5 keer achter elkaar met gedaan, van 94, 95 tot 98 geloof ik. En toen, ja, dan merkte ik ook dat je meer ervaring kreeg en dat mensen, die reageerden er leuk op. Maar we merkten ook op een gegeven moment van, je moet op een gegeven moment ook even een keer een jaar of 2 jaar niet meer doen. Ja. En de laatste keer was in 2012. Toen hebben we gedaan met de act van Spiet van Diek. Ja. En daarna hebben we nog wel een keer de bühne betreden, maar het was rond het jubileum van de Pierla's. We hebben Rob en ik nog een andere act opgevoerd. Ja, samen met de jongens van Oewier was dat. Ja. En toen is hij vast geweest, dus kost eigenlijk 5 jaar niet echt. Nee, dat is vrij moeilijk te combineren, vast en ook met een extra Circus Muk. Dat is een beetje veel van het goeie. Vorig jaar stond er in de krant of in de Pelema's groot. Circus Muk moet regionaler. En toen waren we zo een beetje aan het praten. Ik zeg, ja, het leuk zou zien om wel eens een keer mee te doen en dan een act te maken die eigenlijk volledig over Venray gaat. Ja. Dus toen zijn we op de bank gaan zitten. Een keer net na de zomervakantie of zo. En toen zeiden we, Rob, wat gaan we doen? Ja, en dat is de act geworden. En dat is uiteindelijk de act geworden. Hey Rob, moet ik nou wel zeggen? Nee, dadelijk. Nou dan Rob, nou, nee. Nou. De vraag is natuurlijk, als je 8 jaar niet meer samen hebt gespeeld, of je dan nog die klik hebt. Of dat samenspel er nog is. Maar dan kwamen we eigenlijk snel genoeg wel achter dat dat niet zo'n probleem was. Want alleen al met oefenen zo, ja, dan zie je gewoon dat tak en dan zet erop. Nou, als we het oefenen zien, dan hebben we zelf ook vrij veel schik. En als we merken dat we zelf schik hebben, dan weten we inmiddels een klein beetje uit ervaring dat de mensen ook lichtig schik hebben. Ja. Het enige waar ik me wel een beetje zorgen over maakte, omdat ik dat 8 jaar niet heb gedaan, is of ik nog 11 A4'tjes aan tekst in de kop kan leren. Het is inderdaad alsof je met elkaar mobiel en het oude hoeren ziet. Dat is ook een beetje de insteek. We beginnen meestal zo rond de... En net na de zomervakantie is een keer met een paar avonden allemaal info, alle input, alles wat we kunnen over Venray gooien we in een grote bak. En dan gaan we langzaam een act van braaien. En dat doen we samen en ja, dat scheelt natuurlijk al een hele hoop oefenen. Ja, wat we altijd doen is heel even van tevoren toch nog heel even de tekst een beetje snel doornemen. Een Italiaantje, zoals dat in de theaterwereld heet. Dus ja. Het theater is ook vooral heel veel voorbereiding. En het optreden zelf is eigenlijk maar het laatste stukje van het geheel. Wel het leukste stukje daar. Hè? Goed. Hey Voeste. Verlies al. Circus Muk 2020. Wat gaan we eigenlijk doen? Wat kunnen we nog hebben? Nou, wat dochter van ons eigen mooie Venray. Willy, Venray. En ik heb onlangs nog wel eens een wandeling gemaakt hier door de beste binnenstad van voorheen. Nou. Ja, Voeste, dat ligt tegenwoordig steeds meer op de optocht van de Pielhaas. Hoezo dat? Vrij veel gaten, zou ik maar zeggen. Niks als leegstand, Willy. Leegstand, Verlieshout. Hé, er zien alles ook een paar winkels bijgekomen, hè? Ja, die natuurwinkel van Thomassen en zo'n lachgaswinkel. Ach, Voeste, een lachgaswinkel, om niet lachen. Dat ding was een lachertje. Ding is al maar weg. Weet je wat ik lachen vind? Nou, de Big Bazaar. Ja? De Big Bazaar, Willy, dat een kalender is geworden. Dat vind ik mooi. Hey, maar Rob, iets anders. Ja, We zien al als bakkers gebleven. was Bekkers. Ja. Klossen, Gommels, Vergassel, niet Vergassel, Piepers. Verder, Willy. Verder. Het is allemaal verder. Vergassel. Ja, ook verder. Verder uw deuren, Willy. Allemaal overgenomen. Ja, en de Harry Potter bakker in Walsum. Ook. Harry Potter bij Robbie. Verduzeldonk. Dat klinkt toch net alsof een of ander figuur uit de Harry Potter films of niet? Verduzeldonk.
ten opneemt tegen de almachtige verre. Zie je maar vullen dat hij zijn toverstokbrood pakt. Dan verder loopt en zegt: Cialata, pistoletta, en op braaf en verder zoen elkaar bomen. Voetman! Ja, je draait deur. Ik draai deur? Je draait deur? Dat verdeuzelt ook, jongen. Dan draait pas lekker. Ja. Nou, zo'n persoon, zo'n personage, zo'n type dat iedereen wel kent, maar dat je eigenlijk nog niet kent. Snap je? Het zebrapad, kieken door de stad. Mijn verstand zet stop, wil heen al overgaan. Ligt die stilstand dan, of oversteken misschien? De rotonde heen wil nergens anders zien. Zien de rotonde heen wil alle auto's zien. Ik wacht nog even tot die oversteken gaat. Nog even tot die weer naar huis toe moet. Want gaat die roepen, gaat die komen en zal ik overdoen. Of toch nog even blijven staan. Stukje van de nacht, het laatste was de lovenskracht. Het laatste alles dat ik geef, het laatste voelen dat ik leef. Hey Rini, kun jij beatboxen? Ik heb een beetje zitten oefenen. Boom, bada boom, bada boom, bada boom, bada boom, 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 boom. Ik kan hier niet een dag mee doorgaan. Babadoem, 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 doem, doem, babababab. Ik heb dat ook bij Tofuur. Ja, of bij het zusje, of Klassimijnen. Ja, dat heb ik ook, ja. Die zogenaamde hippe tapas-tentjes. Die tapas, die kleine porties. Ja, mogen die hielen over... Hierover ligt er bestellen. Je giet er een laminaire van en je zit nog niet vol. Waar zijn die grote tanders gebleven, mensen? Met lappen 75 centimeter. En een plaatgebakken piepers erbij. En een schaaltje met bloemkool en witte saus of sperziebonen. En nog een extra schaaltje frietjes, mayonaise, appelmoes. Oh, een hemelse modder, rietenpap met promenade. Rotmoedserwten. Een Belgiumshuis. Ha, lekker. En dan met zo'n strakke pens nog een cupje koffie nog. Nee, niet 1,5 uur moeten gaan zitten paarden tot er een of andere hippe vogel nog in de tas koffie aan een toffel komt. En hij zegt zo, kijk eens meneer. En dan zegt hij, duurde wel lang of niet? En dan zegt hij, ja meneer, maar u wilde zo graag een latte macchiato. Dat! Anne. Heb ik even op de werk nog iets leuks gedaan? Oh Martijn, zoveel leuke dingen. Ja, ik ben 7 keer op de foto gemoten van Lamme Henk. Henk Lamme. Van uw eigen krante Anne. En de Bele Maas natuurlijk. En ik heb de cultuurprijs en de sportprijs uitgereikt. Oh, Anne, dat klinkt mij als muziek in de oren. Oh, ik ben poëzie met jou. Oh, wat lekker. Ja, Ik word helemaal blij als ik naar jou kijk. samen ben ik met jou de koning te rijk. Tegen de staan, niet de lange weg. Zullen we gaan, met z'n tweeën op oorlogspad. Och, Martijntje, die lieve schat. Anne Mukke gaat met op avontuur. Ik van onder, die zijn geen van cultuur. Anne Tiele, laten wij nou gaan samen. Ik kan niet langer wachten. Van de patten, ik kan niet blijven staan. Samen bundelen de krachten. Ja, we gaan aan het werk. Want samen, dat staan wij sterk. Man, dat is toch een prachtig plan. En van de Tiele, kom
man, laat de veel mooi bloeien dan. Ja, ging wel lekker. Ja, daar krijg je de dorst van, hè? Een hele leuke zaal hebben we. Lekker enthousiast en... Ja, we mogen niet in En we mogen nog één keer, ja. Dus ik hoop dat jij het ook leuk vond trouwens. Maar je mag niks terug zeggen, je staat achter de camera. Bedankt. En misschien tot volgend jaar. We weten het nog niet, maar wij vonden dit jaar in ieder geval super om de wedstrijd te doen. Doei! Hoi!